Genesis 30. Toen Rachel zag dat zij Jakob geen kinderen baarde, werd Rachel jaloers op haar zuster en zij zeide tot Jakob: "Geef mij kinderen, zo niet, dan sterf ik." Toen ontbrandde Jakobs toorn tegen Rachel en hij zeide: "Neem ik de plaats van God in, die u de vrucht van de schoot ontzegd heeft?" Maar zij zeide: "Hier is mijn slavin Bilha. Kom tot haar," en zij baren op mijn knieën, opdat ook ik uit haar gebouwd worde. En zij gaf hem haar slavin Bilha tot vrouw, en Jakob kwam tot haar. Bilha werd zwanger en baarde Jakob een zoon. Toen zeide Rachel: "God heeft mij recht verschaft, ook heeft hij mij verhoord en mij een zoon gegeven." Daarom gaf zij hem de naam Dan. Wederom werd Bilha, de slavin van Rachel, zwanger en baarde Jakob een tweede zoon. Toen zeide Rachel: "Op bovenmenselijke wijze heb ik met mijn zuster geworsteld, ook heb ik overmocht." En zij gaf hem de naam Naftali. Toen Lea zag dat zij had opgehouden te baren, nam zij haar slavin Zilpa en gaf haar aan Jakob tot vrouw. En Zilpa, de slavin van Lea, baarde Jakob een zoon. Toen zeide Lea: "Het geluk is gekomen," en zij gaf hem de naam Gad. En Zilpa, de slavin van Lea, baarde Jakob een tweede zoon. Toen zeide Lea: "Ik gelukkige, voorzeker zullen de jonge dochters mij gelukkig prijzen," en zij gaf hem de naam Aser. Toen Ruben in de dagen van de tarweoogst naar buiten ging, vond hij op het veld liefdesappelen die hij aan zijn moeder Lea bracht. En Rachel zeide tot Lea: "Geef mij toch enige van de liefdesappelen van uw zoon." Maar zij zeide tot haar: "Is het niet genoeg dat gij mijn man genomen hebt? En nu ook nog de liefdesappelen van mijn zoon nemen?" Rachel zeide: "Daarom mag hij vannacht bij u liggen voor de liefdesappelen van uw zoon." Toen Jakob des avonds uit het veld kwam, ging Lea hem tegemoet en zeide: "Kom bij mij, want ik heb u eerlijk gehuurd voor de liefdesappelen van mijn zoon." Daarom lag hij die nacht bij haar. En God hoorde naar Lea, zij werd zwanger en baarde Jakob een vijfde zoon. Toen zeide Lea: "God heeft mij mijn loon gegeven, omdat ik mijn slavin aan mijn man gegeven heb." En zij gaf hem de naam Issachar. Wederom werd Lea zwanger en baarde Jakob een zesde zoon. Toen zeide Lea: "God heeft mij een schoon geschenk gegeven. Ditmaal zal mijn man bij mij wonen, omdat ik hem 6 zonen gebaard heb." En zij gaf hem de naam Zebulon. Daarna baarde zij een dochter en noemde haar Dina. Toen gedacht God Rachel en God verhoorde haar. Hij opende haar schoot en zij werd zwanger en baarde een zoon. Toen zeide zij: "God heeft mijn smaad weggenomen." En zij gaf hem de naam Jozef, zeggende: "Mogen de Heere mij er nog een andere zoon bijvoegen." Nadat Rachel Jozef gebaard had, zeide Jakob tot Laban: "Laat mij vertrekken, opdat ik naar mijn geboorteplaats en mijn land ga. Geef mij mijn vrouwen en kinderen, om wie ik u gediend heb, opdat ik mogen heen gaan, want gij weet welke diensten ik voor u verricht heb." Daarop zeide Laban tot hem: "Mocht ik uw genegenheid gewonnen hebben, ik heb waargenomen dat de Heere mij om uwentwil gezegend heeft." En hij zeide: "Bepaal wat uw loon bij mij zal zijn, en ik zal het geven." Daarop zeide hij tot hem: "Gij zelf weet hoe ik u gediend heb, en hoe het met uw kudde bij mij gegaan is. Want wat gij bezat voordat ik kwam was weinig, maar het heeft zich uitgebreid in menigte, en de Heere heeft u gezegend, waarheen ik mijn voet ook wendde. Nu dan, wanneer zal ik ook eens voor mijn eigen huis kunnen werken?" Toen zeide hij: "Wat zal ik u geven?" Maar Jakob zeide: "Gij behoeft mij niets te geven. Ik zal wederom uw vee weiden en hoeden, indien gij mij slechts dit wilt toestaan. Ik zal heden door al uw kleinvee gaan en daaruit elk gespikkeld en gevlekt stuk kleinvee afzonderen, elk zwart stuk onder de schapen, en wat gevlekt en gespikkeld is onder de geiten, dat zal mijn loon zijn. En mijn eerlijkheid zal morgen voor mij spreken, wanneer gij mijn loon zult komen bezichtigen." Alles wat niet gespikkeld of gevlekt is onder de geiten of zwart onder de schapen, dat zal als door mij gestolen gelden. Daarop zeide Laban, zie, het geschiedde naar uw woord. Toen zonderde hij op die dag de gestreepte en gevlekte bokken af en alle gespikkelde en gevlekte geiten, alles waaraan iets wits was, benevens alles wat zwart was onder de schapen, en hij stelde het onder de hoede van zijn zonen. En Laban bepaalde een afstand van 3 dagreizen tussen zich en Jakob weide het overige vee van Laban. Toen nam Jakob zich verse takken van populieren, amandelbomen en platanen en schilde daarop witte strepen door het wit aan de takken te ontbloten. En hij legde de takken die hij geschild had in de troggen, in de drinkbakken waar het kleinvee kwam drinken, vlak voor het kleinvee, en zij werden bronstig als zij kwamen drinken. Was het kleinvee bronstig geworden bij de takken, dan wierp het gestreepte, gespikkelde en gevlekte jongen. Dan scheidde Jakob de schapen af, keerde de koppen van het kleinvee naar het gestreepte en naar al het zwarte onder Labans kleinvee, en zette die kudden voor zich afzonderlijk en plaatste ze niet bij het kleinvee voor Laban. En telkens als het sterkste kleinvee bronstig werd, legde Jakob de takken voor het kleinvee in de troggen, opdat zij bij de takken bronstig zouden worden. Maar als het kleinvee zwak was, legde hij ze er niet in. Aldus waren de zwakke dieren voor Laban en de sterke voor Jakob. Derhalve nam die man ten zeerste toe in bezit en hij had veel kleinvee, slavinnen, slaven, kamelen en ezels.